Na een groots gevierd 8x11 jubileumjaar van de Spurriemuk werd onder grote belangstelling de nieuwe prins van 2020 uitgeroepen. Hij staat te popelen om voorop te gaan. Hier is voor jullie Prins Fabian van Extra. Met zijn bedrijfsbelangen. Nou, veel het uitkomen weer Duk al genoemd zo van, jullie willen een prins en prinses en dit en dat. Ja, toevallig gingen we de week van tevoren gingen we op skivakantie. En zien we zaterdagavond zien we terugkomen en zondags kwamen we uit. Dus er waren toch een hoop die aan het twijfelen waren. En voor onszelf was het dus heel erg, hoe zullen ze er tegenaan kijken en zullen ze er nog wel geloven dat we het worden. Lonneke, hoe heb jij het ervaren en hoe hebben de kinderen erop gereageerd? Nou, ik vond het echt een fantastische dag het uitkomen. We hebben echt met z'n tweeën gigantisch genoten. En de kinderen die waren echt super verbaasd. Die ogen rolden er bijna uit en meteen wel een grote lach op het gezicht. Maar ze hadden het echt niet aan zien komen. Wat betekent vastelavond voor jullie? Het belangrijkste vind ik gewoon dat er lekker samen gelachen kan worden, dat er gevierd kan worden. En ja, wat komt er dan vanzelf? Dan gaan we samen genieten. En dat is ook wel een van de dingen die ik belangrijk vind in ieder geval van de vastenavond. Wat verwachten jullie samen van dit seizoen? Ja, van dit seizoen zal het helemaal anders gaan dan andere seizoenen natuurlijk. Als het nou vuur op gaat. Ja, nou kijk ze allemaal tegenover aan. En normaal gesproken ben ik er wel iemand en zelf tegenaan kijkt. En dan gaan we lekker vuur op, toch? Lach, feest en geniet. Laat zien dat je een echte Spurriemuk ziet.